Wanneer stap je over van peuter naar kinderautostoel? We zien regelmatig dat ouders te snel overstappen naar een volgende autostoel. Veiligheid NL adviseert om juist niet te snel over te stappen. Een te grote autostoel geeft minder goede bescherming. Hoe weet je wanneer je peuter een volgende autostoel nodig heeft? Kijk of de riempjes op de hoogte van de schouders zitten. Staan de riempjes in de hoogste stand, maar komen ze alsnog onder de schouders van je kind vandaan, zoals je hier ziet, stap dan over op de kinderautostoel. Je kind is dan ongeveer 105 centimeter. Er zijn ook stoelen zonder rugleuning te koop, de zitting verhogen. Veiligheid NL adviseert altijd om een kinderautostoel met rugleuning te gebruiken. De rugleuning beschermt je kind beter bij botsingen vanaf de zijkant. Nu weet je wanneer je moet overstappen. Het is ook belangrijk dat je je kindje goed vastmaakt. Dan kun je veilig op weg.